Maar kom op, welke kat eet nou karamelijs? Wordt ook nog op tafel zetten Mickey op de stoel voor de show. Doe dan. Dat is vanaf. Zo'n krachtig. Wat voor woord nou? Er zit nog alles op te likken. Laat hem nou, godverdorie. Laat die kat gewoon met rust. Laat hem met rust. Hij kijkt schil. Ja. Het is ook echt een sukkel. Ja. Daar ligt het. Ja. Ja, daarnet mocht hij het niet natuurlijk. Ja. Nee, dat is te hoog voor hem. Hij is te lui. Nou, eet dan. Oké. Oké. Joe. Natuurlijk wel, maar het mag niet. Ja, echt hè. Hier, Mickey. Mickey, doe maar mag wel. Is die schoon, Mick? Nee, zit ze niet.